Dit dorp had heel lang geen hert gehad. Het was een verzutere dorpshert. Met wel een plein, maar het weer afsletten. De bestritting weer verouderen, de riolering weer verouderen. Hier geen goed groen. En wat er nou joodbaat is, dat het hele dorp een nieuw hert kregen had. Heel mooi groen, heel mooi weer inrichten. En het is echt een feestje wurg. Ja, het plein is op een hele speciale manier inrichten. Dat is een hele bewuste keuze. Vertel daar eens wat door. Ja, wij nemen dat shared space met moeilijk wordt, deel de ruimte. En dat wil zeggen dat er eigenlijk geen stoepen binnen en geen plakken waar alleen maar fietsen mee of alleen maar voetgangers. Mensen maar mijn want die ruimte broeken. En het mooie is dat je dan wat langzamer rijdt dat je in de auto zit en op een fiets je zo goed uit. Want eigenlijk vind ik dit een gebied voor wandelaars en voetgangers. En de auto's zijn er te gast, dus die moet even een stukje langzamer. En het gaat hier om leven in het dorp. We hebben er natuurlijk heel lang naartoe geleefd. Het heeft heel wat stof doen opwaaien om het allemaal zover te krijgen. Dat de Hupo wegging, dat dit stukje grond vrij kwam. Maar het is allemaal gelukt dankzij de samenwerking met de HAP, met de gemeente en thuis wonen. Het was geweldig. Mensen zijn heel lang kritisch geweest. Ja, dat wordt niet. En hoe komt dat er nou uit te zien? En zo, dat is de aard. Daar ben we hier wel een beetje. Maar uiteindelijk denk ik, ja, ik een heel soort mensen van, dit hier ik dan net verwachten. Mooi groen, alles weer mooi aankleid. Ik heb een prachtige koepel hier, een stukje kunst er nog bij notabene. Dus ik ben heel tevreden loeren. 3 van deze paviljoens die hebben in Groningen op het Stationsplein gestaan. En het is levend, hè? Dus wij hopen dat het gewoon hartstikke veel plezier aan iedereen gaat geven. Dat er goed gebruik van wordt gemaakt. Nou ja, en de eerste ideeën zijn er al. Ik geloof dat de slager een barbecue wil organiseren. En ga zo maar door. Dus dit moet echt een leugenbankje worden voor het dorp. En hier moeten mensen bij elkaar komen om te praten. En nou, het is zo positief voor Veenwouden dat dit nu hier zo neergezet wordt. We zijn alweer druk bezig met het transferium. Dat is bij het station. En daar wordt ook een gigantisch mooi plein, ja, ook een plein bedacht. Het stationsgebouw zelf wordt afgebroken, wordt een nieuw stationsgebouw neergezet. Dat iedereen die in de trein zit ook weet, dit is Veenwouden. Veenwouden is aan het vooruitgaan. Ik neem er straks al even van het industrieterrein hebben we een hele facelift, Joon. Dit plein is nou dienen. We heel lang wachten op nijbouwkavels. Die worden bitstuit aanlijn en de eerste kavels zijn verkocht. En er zijn er nog een paar projecten. We willen graag een nieuw multifunctioneel centrum. Het geldt eerder voor, dan is er een bestuurder aan de gang, dan krijgen we hier ook nog een prachtig multifunctioneel centrum in de buurt. En wat we dan bijvoorbeeld ook nog willen is de veert nog uitbageren dat ik weer bootjes het dorp in kan bekennen. Daar ben we mee dwanden. Dus we gaan op een slag te gaan, maar de eerste stap hebben we verzet en Veenwouden gaat stap voor stap vooruit.